Lelystad, zaterdagavond, 8:15. Het begint al flink kouder te worden buiten. En als je dat ergens merkt, is het wel op een industrieterrein. De wind waait je van alle kanten tegemoet. De omgeving is verlaten en bijna desolaat. Maar vanuit één van de garages klinkt het geluid van stevige muziek. Pompende gitaren, beukende bas en drums drommels. In de garage waar het geluid vandaan komt, is het een slagveld van auto-onderdelen en gereedschap. Binnen staat de bron van het geluid. Jullie met zwarte kleding. Ik woon hier. Ja, okay. Hier boven. Damn it. Vier heren in het zwart. Of nee, toch niet? De drummer heeft een wit t-shirt aan. What the fuck? It's rage of a cold heart. It's the fear to be frozen. It's rage of a cold heart. It's the rage. It's fear to be frozen. It's the terror of the winter. It's fear to be frozen. It's a rage of a cold heart. With the fear to be frozen. It's a rage of a cold heart. The rage of fear to be frozen. It's a rage of the cold heart. It's the rage of the winter demon. Nou, zeg eens wat, Amy. Oh, je hebt mij erop. Waar hij er interessante shit aan doen is. Ja, ik zie niks interessants gebeuren op de achtergrond. Ik weet het niet. Dus daarom maar Amy wil niet mee kunnen komen. Jammer. Ja. Ja, het is nu dus... het is 2:30 s'nachts. En wij hebben dus ongeveer, het is 1.5 uur geleden of zo. Ja, te horen gekregen dat wij vanavond moeten gaan optreden. What the fuck, man? Dus we gaan even wat spulletjes verzamelen, maar moet maar. Maar dan moeten we even keren. Ja, ik had dat niet erop ondernemen als het niet hoeft natuurlijk. En dat is waar de wereld kapot aan gaat, hè? Dan gaat het gewoon kapot aan mensen zoals mij. Ja. Kijk op die wat aan hebben! Jammer. Geen bolas. Ofschoon zijn rol muzikaal groot is. Mag je even een time-out, wacht eens? Ja? Er staat ook ergens een foutje in. Is dat een foutje? Ja, ergens. Wat zit er voor onderbreking? Drie heren in het zwart met lange haren. Hallo? Dat staat hier niet. Dat staat in het einde. Ja. Klap nou weer die school. Oké, sorry, ga maar verder. Oké. No door for man. Massacre!
wat heb je? Als je daar zit. Ja. Hier hoor je het blijkbaar niet zo goed, maar als je daar zit, echt te net te hard sta jij. Daar hoor jij de rest niet. Dankjewel. Alle vijf. Ik klink als vijf man vanavond, of niet? Helemaal goed. We hebben Necromonica in de studio. En waarom? Nou, dat hebben we vorige week al gezegd. Omdat ze een nootje klaar hebben. En daar willen we natuurlijk heel graag wat van draaien. Ja, leg eens uit waarom je geen bril op hebt. Richard die gooide met stokken. Dus ik krijg hem nog wel. Het is gefuit. Ja. Daar zit hij in de staat in. Ja. Zij is het alweer helemaal vergeten. Staat ja, met de rook of er niks aan de hand is. Ja, en hij zegt rustig van, nou, je kun je mijn brilletje wel krijgen. Nou, wat moet ik daar nou mee? Heb ik er een hond ook bij nodig? Ja, dus ja. We staan hier op Metal Visie en Als een gast. Ik weet dat ik zei in je ogen, was echt een kerel. Ga van het publiek af. Ga van het publiek af. Wat? Hou ik het in mijn gezicht? Wat doe je nou? Je speelt helemaal mis. Ja. Het staat net niet op zich. Ah nee, toch. Dan ben ik een keer vol in beeld gaan uitlopen zijn. Ja, maar er is nog heel veel ruimte achter jou. Ja, nee, nee, nee. Het is zo super irritant. Maar ligt het van een haar halverwege. Ik heb een kop gehalsen.